Mooi plekje. Hallo. Wat superleuk. Goedemorgen. Ja. Daar is Niels. Wow. Zo, lekker. Oh, lekker. Hier hebben we die nieuwe, die is nu opgeladen. Die ligt al de hele nacht. Nou, Ibiza. Ja. Hier, hij stond de hele tijd op jou te wachten. Maar je kwam maar niet. Nou, ik ruik wel wat. Koffie. Nou, Roermond, jachthaven. Uitzicht op een toren. En we gaan, Ja, we gaan eens even steppen. ja, we gaan eens even steppen. We gaan eens wat anders doen. Trouwens even wat anders. Kijk eens hoe mooi mijn deuren zijn geworden. Ja, jouw deuren zijn mooi. Hier ben ik aan het Ken jij lakken. wel? Ben je goed bezig? Even spiegelen. Ja, mijn haar in kammen. Nou, deze moeten nog een paar keer. Maar deze die wil ik nog doen. Zie je, zie je het verschil? Ja, koop een boot. Ja, je hebt geen reet te doen. Oh, kijk uit. Oh, die hangt nog omhoog. Wacht even. Had ik gedaan voor de stepjes. Ja. Die gaat toch niet naar binnen. Dus ik had de snoer ertussen gebonden. Dat de klep open ging. Even die deur dicht doen, hè? Want in Oostende zaten ze op het achterdek. Ja, daarom. Mooi plekje. Er ligt een mooi baai. We hebben een beetje naar voren gehaald. Nou, even de steppen aan de kant zetten. Hé, maar hier kunnen wij dus niet liggen. Ja, hier kunnen we ook liggen, toch? Ja, dat vraag ik me af. Ja. Waarom gaan we hier niet liggen? Uitgezonden tussen zonsopgang en zonsondergang. Oh, dat is alleen dag. dag dochter. Oh, het is ook niet afgesloten. Nee, Nee, oké. dus je mag hier 's nachts hier niet liggen. Nou, dan gaan we ergens heen. Hier hebben we die brug, daar moeten we Ik zal overheen. even een leuke foto maken met onze steppies. Wacht even. Hier gaan we overheen. Ja. En dan gaan we over de weg en dan gaan we die kant op. Hier hebben we toen gegeten. Ja, een zusje. Ja, ik weet niet waar we gegeten, maar we hebben toen wel op het terras gezeten. Ja. Hallo. Wat superleuk. Goedemorgen. Daar is Niels In Limburg. Ja. in Limburg. En liggen nou Anita en Fred die liggen in Sleewijk. Oh. Ja. Dus Niels, kijk eens, Anita. En hier is Niels. Ja. Dus je hoeft hem niet de groeten te doen. Niet in Sleeuwen. Volgende keer weer. Hey, wat superleuk dat je er bent. Je was in de buurt. Maasbracht. Ja. Wat moet je doen? Bootje doen of zo? Boot in verkoop nemen. Ja, een Enjoy Oh. Life. Enjoy Life. Ja. Dus die stond nog binnen en die was al een jaar niet gebruikt. Oh. En gekeken. Onderwaterschip bekeken. Ja? En, nou ja, hopelijk komt hij in een maandje naar ons toe. Dus je hebt een vraagprijs neergelegd? Ik heb een hele mooie vraagprijs neergelegd. Oké. Ja. Wat is het voor boot? Een Bavaria 35 Oh. uit Oh. 2015. Is dat net zoiets als een Heineken 33? Ja, dat is een Heineken 33. Maar dit is ja, 0.0. Bavaria 10.0. Maar het is geen zeilboot, hè? Niet zo met zo'n mast.
Nee, echt Dat is niet. een motor. Ja, maar jij hebt geen master. Nee, master doen we niet. En een fly? Ja. Fly? Nee. Nee, jullie vragen om fly. Nee, je komt niet uit Limburg, hè? Dus wat Nee. heb je uit Sleewijk vandaan meegenomen Nee. waar je vandaan komt Uit nu? Brabant. Uit Brabant. En als je uit Brabant komt, Komt dan? bossenbollen moet je meenemen. Oh, lekker. Oh, Zo. nou. Kijk eens. En Die zijn lekker. er bestaat maar eentje. Dit zijn de echte. De echte? Dit zijn de echte. Oh. Er bestaan geen beter. Kijk hoor, nou, het is wel Oké. heel lekker dit. Ja, ik moet even openmaken, hè. Als ik ons maar na. Kijken hoe die doos zit. Oh, daar. Tuurlijk. Met je netnagel. Nee, dat zijn mijn eigen naast. Maar een laagje op, Niels. Nee. Hier is niks nep, Niels. Oh, nou, ik zeg ook niet. Dat zeg ik hem niet, hè? Nee, net naast voor mij zou de kost stappen. Wow. Zo, lekker. Oh, lekker. Jullie krijgen genoeg fly dit weekend, dus Ja. dan maar dit. Ja. Lekker man. Oh, koffie. Nou ja, Niels, we gaan dadelijk. We hebben de step al buiten staan. Oh, waar ga je heen? En we gaan. Nou, je mag ook lopen mee. We gaan naar. Als je vrij bent. Ja, de stad Stad in. in. Ja, dat is wel. Stappen. Ja, we gaan even stappen. Niet in. Lunchen. Maar ja. Leuk. Nee, Jij... dat hoeft nu even niet. Nee, we hebben al een bol. Zullen we gewoon hier gaan zitten? Ja, dat is goed. Koffie. We gaan koffie. Gezellig. Doei. Lekker. En heel leuk hè, dat je langs bent gekomen. Ja, Niels. vind ik echt helemaal top. Echt Was heel in de leuk. buurt. Helemaal leuk. Nou, we gaan dadelijk even steppen. Ja, blij dat ik hem heb. Nou, Niels gaat er weer vandoor. Ja. Werkgroep de Sleewijk. En wij gaan. Nou, we gaan even naar... Is je pakket al binnen? Nou ja, dat is weer een heel verhaaltje. Nou, maakt niet uit. Ik maar- heb problemen met de afstandsbediening. Ja, daarom. Mijn afstandsbediening, als ik hem vooruit zet, dan blijft hij ook vooruit staan. En dat is wel leuk, maar niet als je in de sluis legt of zo. Dus ik heb René gebeld van Hydronautica. En dat is een hele goede service. Die heeft direct een nieuwe opgestuurd. En ik heb een koerier geregeld. Ja, het ging niet snel genoeg, hè? Nee, Nee, maar... want je wilde hem gisteren hebben, Ja. dus ze hebben nu een courier geregeld. Ja, dus we wachten op een koerier en dan krijg ik een nieuwe. En dan, ja, we gaan toch nog 10 dagen varen. Nog 10 dagen. Ja, maar stel je voor dat ik in een sluis dat ding vooruit zet en ik krijg gewoon door de deur heen. Dan staat hij voorlopig open. Maar er was iets met de software aan de hand. Dit was een tijdelijke. En we krijgen een nieuwe. Dus, Ja, goed geregeld. Bedankt René weer. ja, Top service. Ja, net zo'n service als bij Sleewijk, hè? Hydronautica. Bossenbollen service. Bossenbollen service. Ja, die hebben super gesmaakt. Hey Niels, groeten. Tot de volgende keer. Ja, en Wij ik gaan, ga het even... tot wij- de volgende, Niels. Wij gaan steppen. Nou, wij gaan ook. Nou, tot snel weer. Nou, mocht je Anita Fred tegenkomen, doe ze toch goed, Ik hè? denk dat ik weet waar ze liggen, dus Is goed. Hij wel thuis. komt goed. Doei. Tot de volgende, Niels. Nou, Niels is er vandoor. Dus we gaan even Roermond in. Hele leuke haven trouwens. Helemaal mooi. Vanavond gaan we even daarboven een hapje eten. En ja, ik heb de stepjes klaarstaan aan de kant. Dus we kunnen gaan steppen. Gisteren zijn we even naar de outlet geweest. En dan wilden we filmen, maar dat was niet te doen. Zoveel mensen. Hè? Dat is echt niet te doen. Dus Maar ja. we hebben wel wat dingetjes gekocht. Ja. Ik heb mooie nieuwe schoenen. Ja. En, Nee, ik heb gewoon mijn andere kleren aan hoor. Ik heb niks. Ik heb niks gekocht. dus Gewoon maar old fashion. ik had Maar een mooi jasje. wat je nodig had. En jij had nog Want het een was paar, heel druk. een paar mooie schoenen ook. Ja, maar dit is gewoon mijn normale outfit. Ja. Ja, nee, was leuk. Outlet was leuk, heel druk. Ja. Superleuk, maar we gaan nu lekker even Roermond Ja, in. we gaan even Roermond in Het is kijken. heerlijk weer namelijk. Echt mooi weer. Nou, We hebben er zin aan. we gaan steppen. Wij gaan steppen. Nou ja, steppen. Nou ja, steppen. We een knopje drukken. En dit is het kleurtje van mijn. Ja, dat Want is kijk. Wij hebben natuurlijk wel... Jouw tas. Ja, daar is die hoor. Het is blauw. Helm. Nou, ik Ja, neem wij zijn dan... niet zo van de helm, maar ik heb liever een petje op. Ja, maar welke was het deze? Ik Voor ga mij? even die aanhelpen. Ja, even loskoppelen. Mooie Ja. containers. Zeker Daar weten. is afval. En ruimte zat. Hier ook nog een zakje. Ja, alles weer weg. Hier kijk je uit over de Maas. Ja, dat is mooi. Hier zie je de brug. En een hele grote toren.
En daarachter zie ik een kerk. En we gaan eruit. Ja. We gaan steppen. Steppen. Nou, we zijn in het centrum. Ja, leuk. Hier staat een kerk, Ja, gaaf. Kathedraal. kathedraal, kerk. Even een selfie maken. En hier een priel. En hier allemaal hele leuke terrassen. Ook natuurlijk zo'n rugzak om. Aardig. Nee, mag ik even een selfie? Ja, dat is wel leuk met die kathedraal zo. Priel. Goedemorgen. Goedemorgen. Je zit nog lekker in je badjas. Aan de koffie. Ja, ik zit lekker te chillen in mijn badjas nog. Nou, en ik ga even de nieuwe afstandsbediening erin zetten. Ja. Hier hebben we die nieuwe, die is nu opgeladen. Die ligt al de hele nacht. En ik heb hier de printplaat. En ik heb de zekering even uitgezet. Zo. Zo ga ik eens even de kast openmaken. Het makkelijkste is alles gewoon 1 op 1 overzetten. Nou heb ik alles in die printplaat zitten. Dan kan ik deze weghalen. Hier zit nu alles in. Ik wil nooit een fout maken. Dit zijn de potmeters voor de voor- en achteruit, voor de snelheid. Maar die hebben wij altijd laag staan. Dus ik ga even deze eraf halen. Zo. Kan de zekering weer aan. En dan kunnen we even de nieuwe gaan testen. Even de vaarstand aan. Zo. Dan denken jullie misschien, je had toch pas een nieuwe? En dat klopt, ik had een nieuwe, alleen de software was nog niet helemaal goed, dus die had ik voor de nood gekregen. Maar ja, ik had daar niet van die storing in dat hij in zijn vooruit bleef staan, dus het was niet zo urgent. Dus nu, maar ja, nu bleef hij wel in zijn vooruit staan en in zijn achteruit, zo wordt het wel een beetje urgent. Dus vandaar dat we deze nu wisselen. Het is namelijk zo, die printplaat hoort bij de afstandsbediening. En ja, dit is de oude printplaat, dus die doen we terug in de doos. Sturen we terug naar Hydronautica. En dan gaan we deze testen. Deze die is nieuw, die moet je eerst een knopje indrukken, zei hij.
gaat hij connecten. Nu is hij connect. Dus dan zou ik even hier ook kunnen kijken. Ja, hier gaat het lampje branden. Dus de stuurboord, afboord. Hier ook. Ja, nu gaan we even starten. En dan kijken hoe of wat. Ja. Nou, dan zou hier schroefwater moeten komen. Ja, doet het. Stuur wordt uit. Doet ook. Dekschroef. Nou, even kijken, bak wordt uit. Er zou daar schroefwater moeten komen. Ja, dat ook. Stuur wordt uit. Dat ook. En dan even kijken in zijn vooruit. Bak wordt in zijn vooruit. Ja, dat ook. Stuur wordt in zijn vooruit. Ja, dat ook. En dan in zijn achteruit. Dat ook. En dan deze in zijn achteruit. En die doet het ook. Nou, alles werkt weer. Gelukkig. Helemaal mooi. Ik kan alles weer uit. Nou, helemaal prima. Kunnen we weer veilig onze vaart voortzetten voordat we door de sluisdeuren varen. Dat bleef gewoon in zijn vooruit staan. Nou ja, in ieder geval Hydronautica bedankt. René voor de snelle service. En de koerier ook trouwens. Ja, de koerier was best wel geld, maar als ik schade vaart dan heb je een grotere post. Dus helemaal goed. Wat gaan we doen vandaag? Wij gaan het bootje in het water laten en dan gaan we door de plassen varen. Dat is ook leuk. Dus tot straks. Nou, we gaan de Maas trotseren met onze Highfield. Ja. Ben benieuwd. Ja, ik heb er wel zin in eigenlijk. Ja. Het is heerlijk weer. Ja, 24, 25 graden, dus Ja, het is echt even prachtig weer. uitwaaien. Nee. Ga ik er al wat in zitten? Ja, deze erop. Ja. Power. Nou, kunnen we nog 10 uur varen. Nou, dag haven. Dag Roermond. We gaan even op avontuur. Het is veel te warm om te doen. Het is gewoon lekker, hè? Erik loopt te hijgen en te puffen, jongen, want hij denkt dat het 8 graden is. Die past zich niet aan. Ik ben gelijk aangepast aan Spanje. Dat kan ik. No stress. Kijk eens. Nee, daar heb ik geen last van. Nou, kijk hem eens mooi liggen. Maar toch? de droneopnames zijn gemaakt. Lekker rustig ook, met zo'n motortje. Hè? Daar zijn we heel blij mee, hè? Zo stil. Ja, het is echt super stil. Wel een flinke haven ook, hè? Ja. Oh, hier ligt er eentje te koop.
Ja, heb ik gezien, ja. 2 keer 300 pk V6. Nou, Sharky. Nou, we gaan het gat uit. Het is wel een leuke boot, hoor. Düsseldorf. Nou, we gaan de haven uit. En dan gaan we de Maas op. Kan die wel lekker varen, trouwens. Oh, die hebben een visje gevangen. Nou, daar gaan we. Die komt er een die... Hij gaat iets harder. Die is de tent aan het leegvaren. Hij gaat iets harder. Ja. Biertje erbij. Wel leuk. Een golfje eraan. Nou. Oh jee. Oh jee, nou, Oh het is jee. meer mijn tas. Zo ben ik niet zo bang voor, maar... Nou, dat denk ik niet hoor, er gebeurt niks. Nou, dat maakt niet uit. De telefoons zitten erin. Nee, daar hebben we straks een probleem, dat willen we niet. Niks al. Niks van de hand, wat tuin moet weg. Nou, ik zeg, we kunnen nu nog een uur varen. Ja, ik weet niet hoe lang, hoe hebben ze allemaal snel. Nee, ik kan Speed. nog 3 uur en 25 minuten varen. Maar anders heb ik hier nog roeispanen voor je. Voor wie? Roeispanen. Jij bent toch degene die, ik doe niks. Ik ben uitgewerkt. Oh, dus als ik moet roeien dan... Roeien met de riemen die je hebt. Nou, ik zie er 2. Dus het moet geen probleem zijn. Nou, dan hou ik mij gewoon een beetje in qua Ik zal wel vloggen dan, ja? qua snelheid. Nee, ik vlog wel. Ik vind het wel prima zo. En we hebben geen haast. Lekker Nee, hoor. liedje. Wel een beetje wolk, maar Ja, maar heerlijk dat is weer. misschien ook wel lekker, want anders is het erg heet. Hier vaart er een met een soort ja, Zodiac. Allemaal leuk. Nou ja, Dat hebben we hier wel veel hoor. Je mag hier wel even hard varen. ja. Superleuk ding. Hier, ook. hier komt er ook een. Met een paar flinke golven, dus ik doe even rustig aan. Maar tenders zijn dat, hè? Maar we willen graag erover blijven. Ja, maar dat zijn wel leuk speelgoed. Ja, ik kan even hard varen. Ja. Nou, het voordeel is wel, als ik terug moet roeien, dan hebben we een voorstrook. Ja, mocht het niet lukken, pak een Uber. Nee, dat komt goed. Ja toch? Helemaal leuk. Hier heb je ook Ja. een haven trouwens, een bakboord. Geen idee. Veel vissen zitten Ja, hier. hier zitten veel vissen. En nog wel een modelletje wat groter. Ja. Nou, hier gaan we naar binnen. Mooi. Marina, dit heet Resort Marina Ja. Olderhuske. Ja. Nou, hier camping Ja, leuk. Blijft leuk, een en ook camping. een jachthaven. Hier een strandje. Oh ja, strandje Dat dat is echt heel veel te doen. We laten het wat Aanleggen meer zien. verboden. Lichtplaatsen, camping, Olderhuske. Ja, maar je kan je bootje nemen. Ja. Leuk hè. Nou, hier een strandje. Allemaal het plezier op de boord. Heel gezellig. Als u moet. Die 2 heren, lekker Nou, die meneer varen. vroeg of wij pech hadden. Ja, wel attent toch? We hebben geen pech, maar Nee, we hoor. zijn even... Oh, daar is de rondvaartboot. Wat leuk. Ja, die vertrekt en komt aan, Ja. zeg maar naast de Nautilus in Ja. die kom. Ja, in die Waar kom. ook de dagboten kunnen Dagboten. verblijven. Dagboot. Nou, je kan in ieder geval rondvaren hier. Oh, even een puntje. Deze huizen die je ziet, Ja. zijn op palen die drijven. Die witte buizen, daar gaan ze omhoog. Oh, Dus dat die zijn drijvende huizen. Juist, dat hoor ik net. Oh ja, je ziet allemaal palen, ja. Juist, hoor ik net van die meneer van de rondvaartboot. Ja, dus dan is onze vraag opgelost Ja, bij deze. want wij vroegen ons eigen af, want het water ging hier stijgen, of dat die huizen wel Ja, dus op dat hebben ze water zo hier staan. opgelost. Dus dat zijn allemaal palen. Ja, het zijn drijvende woningen. Oké. Dat vertelde de havenmeesteres.
Nee, ze heet gewoon een vrouwelijke havenmeester. Ze is geen meesteres. De havenmeester, Dat geen zweepje bijna. die vertelde dat ze die palen, de vorige keer dat het zo hoog water was, ze hebben die palen eigenlijk iets te kort gehouden. Ook dus die ook allemaal. Ja, dus de vorige keer met hoog water kwamen ze bijna tot aan de bovenkant van die paal. Het zijn drijvende huizen, het zijn allemaal betonnen bakken. En die kunnen dan zo hoog als de paal. Ja, want anders drijven al die huizen weg hier zo, hè? Ja. Dus er komen ineens allemaal huizen voorbij die jachthaven. Ja, klopt. Wel gelijk opgeruimd. Ja, die heeft een mooie positie aangenomen. Ja, lekker hoor. Het doet er bijna in het water. Nou. Nou, hier varen we deze plas weer af. En dan gaan we stuurboord uit richting de sluis. Nou, hoe heet die sluis nou? Geen idee. Als jij weet hoe die sluis heet, Kom maar. Ja, zet het even in de comments. Nou, hier heb je een patatzaak. nou, dat maakt me niet uit wat. Vlees de la mayonaise. Dan gaan we hier gewoon even wat drinken. En hier heb je een pontje. Buy your over of zo. Be your over. Ik vaar je even over. Ja. Nou, we hebben een lekker patatje gegeten. Hier bij de patatzaak. We zitten hier onder de palmbomen. Als je nou zo kijkt, hè, waar denk je dan dat ik zit? Gewoon zo. Ja? Iets omhoog, zo. Ja. Oh. Nou, Ibiza. Ja. Nou, qua temperatuur wel in ieder geval. Ja, het pontje gaat er weer vandoor. Kijk dan, oh, die man. Kijk eens al joh, die mannen en mensen met die fietsen die vallen bijna om. Nou, we zijn weer los. Nou, je bent je venders aan het wassen. Ja, het blijft toch wel bijzondere vendors. Dit is Ja. handgemaakt. Ja. En 8 jaar geleden ging met de nieuwe Enjoy Life naar Leiden. Ja. Daar gingen we ons rubberbootje verwisselen voor een sloepje. En daar kocht ik die vendors voor. Ja. En ze hebben overal gelegen, ze hebben ook in de sloep van de jongens gehangen, maar nu komt ze hier weer verpassen. Ja. Het is net even anders. Ja. Af en toe moet je ze even wassen. Dus ik heb even gewassen. Nou, we zijn inmiddels vertrokken. Oh, wat lekker weer op het water zeg. Het is, ja, we krijgen nou weer een lekker windje. En we gaan op naar de volgende plas. Hier aan stuurboord 2 zwarte zwanen. Met 2 jonkjes. Dat zie je niet vaak, hè, zwarte zwanen. Hier wel, hè? Oh, dat is een reddingsbrigade. Leuk hoor. Hallo. Hallo. Nou, hier krijgen we een bord. Melden kanaal 22. Dus. Hè? Hallo, Enjoy Life Mini. Hallo, hallo. Sluis, Enjoy Life Mini. Oh, die is wel leuk zo. Ja. Ja. Kanaal 22. Ja, die is wel een leuke foto. Ja. Maar dat gaan we niet doen. Kijk dan, hij is wel leuk. Ja. Linnen, Maasbracht, Wessem, Toren, Stevensweert, Owe en Haak. Zoiets. Oké. Nou, hier varen we dan de laatste plas op. Hier varen we dan de laatste plas op. Nou, dit is een flinke plas. Leuk. Zo. Heb je even lekker tukkie dan? Ja hoor, lekker op het einde van de golven. Ja hè? Ja, het is niet op het ronken van de motor. Ja, maar ik slaap overal hè, dat doe je het eigenlijk niet zoveel. Ik had echt Maar- zoiets lekker man. Achter ons heb je Sluis Linnen Ja. en we zijn weer op de terugweg. Ja. Maar ja, hoe laat is het nu? Het is nu 4 uur. Nou, we zijn al een paar uurtjes onderweg. 4 uur. En we kunnen nog, let op, 1 uur en 50 minuten vervaren. Zo dan. Ja. Bizar. Ja, nou we zijn al even onderweg. Maar wij hebben ook geen haast of zo, hè? Nee joh, het is lekker op het water. Het is lekker tokkelen. We gaan niet zo heel hard. Maar ja, het is wel mooi hier.
kwamen net nog bisons tegen. Die zijn Die groot. stonden aan de boten. Ja, die waren echt groot. Ja. Heel gaaf. Ja. Nou, kinderen aan het spelen. Hier komt het rondvaartbootje voorbij. En dan komen allemaal rollen van. Mooi. Nou, hier heb je jachthaven Roermond City Marina. Ook een hoop plaatsen. En wij moeten nog een stukje rechtdoor. Allereerst, hoe laat zijn wij vertrokken, weet jij dat? 1:30. We zijn om 1:30 zijn we vertrokken. Het is nu 4:30. Ja. Dus we zijn al 4 uur aan het varen. Ja. Op 500 watt kan ik nog 50 minuten varen. En we moeten nog een half uurtje. Dus Ja, we hebben heel de middag lol. ja. Ga ik het in toe. Dus nou, ik ga weer even gas geven. Dan kan je zien hoe lang. Ik kan op 500 watt kan ik nog 40 minuten varen. En als ik hem dan langzamer zet, dan kan ik op 250 watt kan ik nog 1,5 uur tokkelen. Zoals wij de hele dag hebben gedaan. Dus wij hebben het in Amsterdam ook gevaren. Je kan minimaal 5 uur zeg maar lol hebben. Helemaal goed. Nou, hier gaan we de haven weer in. Nou, dat is wel leuk. Hier, hij stond de hele tijd op jou te wachten. Maar je kwam maar niet. Nou, iemand die volhoudt, hè. Ja, die is wel een volhouder, ja. En kijk eens hoe die boot heet. De Angel Light. Zie je? Jij staat gewoon daar bovenop. Helemaal leuk. Daar zijn we weer. Al stilte hier, hè? Zo, echt stil. Ik ruik wel wat. Koffie. Nou, vond je dit leuk? Geef een duimpje, abonneer en Tot de volgende keer. En doei. abonneren is leuk en wij vinden het leuk. Het is gratis. Doei. Bedankt voor het kijken. Doei. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then take another. Fill our lungs with the air of summer. This is our grand adventure. Eyes closed, heart exposed. Tell me, do you trust me? Not trying to escape my life, but it could escape.